Het was een heus waterballet maandag op Klein Marienburg tussen Lux en restaurant Shabu Shabu. De versmeerde filters van de grondwaterbron die gemeentelijke gebouwen in de nabije omgeving koelt, waren naastig aan onderhoud toe. Het bedrijf Hatjema uit Dedemsvaart, dat de bron ook geboord heeft, spoelt deze onder hoge druk uit. Door de dichtgeslipte filters is er een flinke plas zwart water op straat komen te staan. De werkzaamheden gaan nog een aantal dagen door, maar naar verwachting zal de wateroverlast woensdag al een stuk minder zijn. Dan worden de filterbuizen verder schoongemaakt met een agressief middel. De gemeente Nijmegen zou naar verluid deze koelmethode over enkele jaren gaan heroverwegen.